Het is ruim een maand na de gemeenteraadsverkiezingen en inmiddels zijn de meeste gemeentebesturen gevormd. De lokale partijen waren de grote winnaar en die leveren nu ook de meeste wethouders. Maar ook het CDA doet het goed, blijkt uit het onderzoek van de NOS. Ten opzichte van 4 jaar geleden krijgen de lokale partijen er 50 wethoudersposten bij. Met 257 hebben zij er verreweg het meest. D66, de grote landelijke winnaar, krijgt er 31 wethouders bij. Maar het CDA lijkt het beste te onderhandelen, want ondanks een klein verlies van stemmen levert het CDA van de landelijke partijen nog altijd de meeste wethouders en krijgt er 13 wethouders bij. De Partij van de Arbeid is de grootste verliezer en raakt 44 wethouders kwijt. De grote winst gaat dus naar de lokale en dat is goed te zien in Geelse Rijen. Het Brabantse Geels en Rijen. 4 dorpskernen, ruim 26.000 inwoners en die stemden massaal. Lokaal. Lokaal. 2 lokale partijen kregen hier de meeste stemmen. We waren heel, heel blij. Geweldig en overweldigend. Het CDA hield dapper stand. Dolgelukkig. De Partij van de Arbeid viel buiten de boot. Zeer teleurstellend. Net als landelijk heeft ook de Partij van de Arbeid hier fors ingeleverd. Waar ze eerst 5 raadzetels hadden, hadden ze er nu nog maar 2 over. En waar eerst een wethouder zat, die is nu verdwenen. We komen tot de conclusie dat het gevolg is van het landelijke sentiment. Dat de PvdA is afgerekend op het feit dat ze regeringsverantwoordelijkheid hebben genomen. En zijn toegetreden tot het kabinet met de VVD. Om mee te mogen regeren heeft de lokale partij Gemeentebelang een hoge prijs betaald. Zo was de partij fel tegen een nieuw zwembad en de verbreding van een provinciale weg. Maar in ruil voor een wethouderspost moest de partij die kroonjuwelen inleveren. Als ik dan zie in de onderhandelingen hoe snel het eigenlijk van tafel was, dan denk ik van nou, dan heb je toch ook iets uit te leggen aan je achterban. Wij geven het juist niet weg. We willen juist in de coalitie zorgen dat de zaken waar we wel invloed op uit kunnen oefenen, dat we dat juist kunnen gaan realiseren. En dus heeft een lokale partij er weer een wethouderspost bij. In heel het land leveren de lokale nu 50 wethouders meer dan voor de verkiezingen. Het CDA weet de uitslag nog het beste verzilveren. Met 18% van de stemmen halen ze 22% van het aantal posten. En als u dan dus kijkt hoe dat ze dus hier in Brabant de 40 gemeentes toch weer op het plus zitten. Hè, dat ze weer mee mogen regeren. Ja, dat is natuurlijk op zich hartstikke positief. Heeft u er vertrouwen in? Ik heb er wel vertrouwen in, jawel. Ja. We zullen zien. Ik heb vertrouwen in de lokale partijen. Maandag worden hier de nieuwe wethouders geïnstalleerd. 3 lokale en 1 van het CDA. Ja, en op onze website kunt u zien hoe het in uw gemeente staat met de collegevorming. En straks in Nieuwsuur meer over het onderzoek en de uitkomsten.